Het Natuurmuseum in Ljouwert werkt aan een spectaculaire uitbreiding en vernijing van de attractie Friesland onder water. De sleert, zoals een soort mensen hem kennen, wordt 5 keer zo groot. Krijgt een zwiert en zout wettergedeelte en karkers om de trohinnen te rieden. De investering bedraagt maar liefst 1,4 miljoen euro. Het wordt in ieder geval, denk ik, een echte belevenis. Want alle zintuigen worden gebruikt. Je gevoel, er zit beweging in, je ogen, er zit geluid in. Je komt er echt uit dat je denkt, ik heb een tocht gemaakt, ik heb iets meegemaakt. De verbouwing is mogelijk omdat het Grutte Depot in de kelder van het museum verhuist naar een verliezen wieken opleveren nieuwe locatie. Het hele gebied van het atrium, waar je normaal gesproken als publiek boven bent en waar nu die tentoonstelling staat, dat is 400 vierkante meter. En we krijgen nog een stukje bovengronds erbij. Dus in totaal wordt het 500 vierkante meter en nu is het 70. De financiering van de plannen is nog wel een probleem. Uit fondsen en erfenissen is op dit stuits aan 3,5 ton beschikbaar. Maar dat is nog lang niet genoeg. Koopmans hoopt het vooral op stiepen van de provincie. We zijn een provinciaal museum, dus we hopen toch wel op erkenning van de provincie met dit project. Gemeenten zien we niet zozeer, maar wel in faciliteren. We werken in de gemeente, dus met vergunningen en dat soort dingen hopen we dat we op een hele meewerkende houding van de gemeente mogen rekenen. Hoewel het Fries Natuurmuseum al jaren goed draait, is de verbouwing van groot belang voor de toekomst. Het museum heeft om de zoveel tijd een flinke impuls nodig, een boost, dat het weer eventjes opgepept wordt. 10 jaar geleden is het helemaal vernieuwd. Nou, dat werpt nu zijn vruchten af. Het museum zit mooi op vlieghoogte. En dan moet je ook weer zorgen dat dat blijft. Hè. Succes opbouwen is soms makkelijker dan succes vasthouden. En daarvoor is dit wel heel belangrijk. Als alles goed gaat, zet het museum in de eerste maand van Takkemier maar de verbouwing uiteen.